parlementariër Mahinder Jogi, die ook begaan is met het lot van de rijstboeren in Nikeri. Met hem spraken wij over de verschillende problemen die zich blijven opstapelen binnen de rijstsector. Jogi die hoopt uiteindelijk dat er een luisterend oor wordt gegeven door de regering. Het ministerie van LVV die komt er niet altijd met de juiste informatie naar buiten of die ziet de ernst van de problemen binnen de rijstsector niet. Vandaar dat Jogi, parlementariër, dan ook hoopt dat de president hierin snel kan zorgen voor een oplossing. Wij voeren nu naar parlementariër Mahinder Jogi. Inderdaad zijn er problemen in de rijstsector. En de regering doet wat de regering kan. Persoonlijk vind ik dat de regering meer moet doen voor die sector. U moet weten dat het niet zo is dat de boeren klagen. U bent geweest in Nikeri, u hebt zelf gezien. De uitdagingen zijn veel en groot. En het leidt tot ontmoediging. Maar je ziet duidelijk dat de boeren toch volhouden. En hun best doen om inderdaad nog een poging te wagen. U moet weten dat we de laatste 2 seizoenen ernstige schade hebben gehad bij de boeren vanwege de enorme rattenplaag. We hebben deze seizoen waar er nu bijna al klaar zijn, mensen zijn al klaar met oogsten, dat daar, alhoewel er een prijs van 800 SRD was afgesproken door de minister van LVV, dat de boeren dat niet hebben gehad en dat de minister van LVV, het ministerie, niks heeft gedaan om dat te bewerkstelligen. Dat pelmoenen naar 600 en 650 gulden, enkele hebben meer betaald, 600 en 650 gulden hebben betaald voor een balpaddy. Dat de boeren daarmee genoegen hebben genomen omdat ze geen andere keuze hebben. Dat er heel veel boeren zijn wiens onderpand, huis, perceel, alles bij de bank ligt. Dat de rentes lopen, dat schulden afgelost moeten worden, dat huishouden gedraaid moet worden. En toch men met kunst en vliegwerk toch moet kunnen organiseren. Dat men de komende seizoen weer kan inzaaien. Er zijn grote investeringen die de mensen hebben gepleegd. Er zijn grote risico's die de mensen hebben genomen. En het is niet vanzelfsprekend dat mensen kunnen stoppen. Het is een noodzaak in feite voor de boeren om door te gaan. Anders hebben ze alles kwijt. Daar gaat het om. En ik zeg u hebt gelijk. Inderdaad, er zijn problemen. Ik vind dat die overheid meer moet doen. Ik heb hier in het parlement gezegd van luister, laten we de mensen 200 SRD per baal geven. Het zou bij een inzaai van 220.000 hectare en een opbrengst van 80 ballen per hectare de overheid ongeveer 240 miljoen kosten. Wanneer de overheid in staat is vanaf 1 januari 2024 1800 koopkrachtversterking te geven aan 100.000 mensen, in staat is aan 86.000 mensen 3500 extra te geven, in staat is om ambtenaren te betalen ongeveer 700 miljoen op maandbasis, alles opgeteld 1,2 of 3 miljard op maandbasis vanaf nu, dan vind ik wel dat er prioriteit moet komen en dat de regering, de minister van LVV, zich sterk moet maken om te pleiten voor de boeren. En het is mij niet gebleken dat de minister zich sterk maakt om inderdaad te pleiten voor de boeren. Dat de boeren meer geld kunnen krijgen, meer mogelijkheden kunnen krijgen om te gaan ondernemen. Een ander groot probleem is dat van Nova. Ik was gisteren ook in Nikeri. Ik heb een aantal boeren bezocht. Mensen hebben mij gebeld. Ik heb met mensen gesproken. En ik ga dat aankaarten straks ook in mijn spreekbeurt. Nova is een groot probleem in de uitvoering. We hebben hier in het parlement gepleit voor Nova. Ik was voorzitter van de commissie van rapporteurs. Vanaf het aantreden van de regering heb ik erop aangedrongen dat het fonds moet komen. Uiteindelijk is dat goedgekeurd in het parlement. Maar de aanwending van de middelen is gegaan naar Trustbank Amana. En daar hebben we grote moeite mee, omdat Trustbank Amana niet in elke district een vestiging heeft. En het is bankair zaken doen. Je kan dat niet in een vleugel van het ministerie van LVV gaan doen. Het praat over deskundigheid. Je moet kennis van zaken hebben. En jammer genoeg is het gaan naar Trustbank Amana. En ik heb gisteren bijvoorbeeld, hebben boeren mij documenten gegeven, waaruit blijkt dat men de hoop wordt gewekt dat u die lening gaat krijgen. U moet die documenten brengen, u moet taxatierapport brengen. Mensen maken onkosten, alles. En uiteindelijk wordt het verzoek afgewezen. Dit is niet goed. En het is juist de bedoeling dat mensen kleine leningen kunnen nemen uit het fonds om zaken draaiende te houden. Een tractor kunnen kopen, een tractor kunnen renoveren. Kunnen deelnemen aan het productieproces.
Dus ik ga dat ook aankaarten. In elk geval, dat de voorziening van water in de polders is gebrekkig. Ik heb gezien in de Bastieweg bijvoorbeeld in het westen van Nikeri, dat je in één kanaal 12 pompen hebt staan. En de mensen wachten precies om de beurt, zoals op de bushalte, bussen wachten. Als de ene vol is, gaat de andere mensen inzetten. Dat is precies het geval. En ik vind het jammer dat het autoriteiten voorbij gaat. Dat zo'n situatie ontstaat. En u mag gewag van de bibietvlieg. De bibietvlieg komt wanneer u buiten het seizoen gaat inzaaien. En meer dan de helft van de paddy welke is ingezaaid in Nikeri is buiten het seizoen ingezaaid omdat er geen water was. Het heeft 3 dagen of 4 dagen geregend in Nikeri in deze kleine regentijd. Er is sprake van een calamiteit. Laat mij dat onderstrepen. Er is sprake van een calamiteit. Er is weinig water en men moet inkomen. De pompen van Wakai draaien niet optimaal. De pompen van Wakai hebben gedraaid. 3-4 dagen heeft men de pompen stilgelegd omdat er geen brandstof was. Er is weer brandstof gegaan, 3000 liters. Men heeft de pomp weer opgestart en 3000 liters ga je in 1 of 2 dagen opmaken. Dan is het afgelopen en dan moeten de boeren maar weten hoe ze doen. De bibietvlieg betekent dus dat je dan per hectare extra minimaal 1000 SRD moet inzetten aan bestrijdingsmiddel. Mensen moeten inzetten om te gaan spuiten. Het verhoogt alleen maar de kosten. En het is goed dus dat het ministerie van LVV samen met de boerenorganisaties nu begint al om een prijscalculatie te maken voor de paddy. Welke zal worden afgeoogst straks, welke wordt nu ingezaaid. Wat zijn de kosten? Wanneer u hebt 7 uren nodig bij optimaal water, hebt u 7 uren nodig, 6 uren nodig om 1 hectare te bevloeien. U hebt 4 keren moet u dat gaan doen, minimaal 4 keren. Voor de grondbewerking, na de eerste inzaai, na de eerste bemesting en daarna weer. Betekent dus dat u 4 keren 7 uren, 28 uren bezig bent. En als u per uur 6 of 7 liters brandstof nodig hebt, hebt u 150 liters extra brandstof per hectare nodig om je akker te bevloeien. En 150 liter extra brandstof betekent 150 maar 40 SRD. Dat is 6000 SRD. Dat kost jou bij de huidige paddyprijs 100 balen paddy. 60 balen paddy, sorry. 6000 gedeeld door 600. Ja, 10, sorry. Het kost je 10 balen paddy. Dat betekent dus, rekenkundig, dat je nu alvast een 10 balen paddy per hectare kan aftrekken. Dat betekent dat de kans op winst voor de buren minder wordt. En dit zijn zaken die beleidsmaker niet zien en zich niet focussen hierop. De sector is erg belangrijk. Alles in Nikeri staat en valt met de rijstsector. En Nikeri moet bijzondere aandacht krijgen vanwege de bedrijvigheid die daar is. Vanwege het feit dat mensen niet ervoor kiezen om in die armoede te gaan, maar uit die armoede te kruipen door de handen te steken in het modder en te ondernemen. Dat de mensen ervoor kiezen om voedsel nummer 1 voor Suriname rijst te produceren onder erbarmelijke en moeilijke omstandigheden. Ik denk serieus dat de overheid meer en meer aandacht moet geven aan die rijstsector. En het moet niet zo zijn dat straks wanneer paddy geoogst wordt, wij worden overgelaten aan de grillen van opkopers en dat de overheid staat te kijken met een mond vol tanden, met diezelfde ondernemers gaat eten en drinken, maar niet komt tot een bevredigende oplossing bij de opkoop en de betaling bij de boeren. De sector is belangrijk. De sector moet behouden worden. De mensen werken hard. Er is veel geïnvesteerd in die sector. Het gaat om ondernemerschap. Het gaat om het voorbestaan van Nikeri. Het gaat om het voorbestaan van onze volksvoedsel nummer 1. Ik hoop inderdaad dat mensen zien wat er gebeurt. En dat mensen zien dat ondersteuning nodig is. Nogmaals, er is een calamiteit. Er is geen water. Wanneer er hoge temperaturen, zoals de minister van LVV dat heeft gezegd, de kwaliteit van paddy, geen A is, geen B, geen C, maar D is, dat heeft de minister gezegd. Wat ga je doen om de kwaliteit van paddy beter te laten zijn? Op Prins Bernhardpolder is er terrein vrijgemaakt, gegeven aan boeren om saaisap te produceren. Welke kwaliteit en welke ras heeft men ingezaaid om inderdaad die saaisap te produceren? Is het dezelfde Maleisische ras? Is het de Guyanese ras? Welke lijn hebben we? Dus ik denk dat we wat betreft de rijstsector dit diepgaand en serieus moeten bekijken, bestuderen en bediscussiëren. Het gaat om een grote sector. De rijstboeren die ik gesproken heb, heer Jogi, bij hun bestaat de indruk dat de president niet goed en voldoende geïnformeerd wordt. Ik deel de mening van de boeren.
Ik heb bij de algemene politieke beschouwingen wat opmerkingen gemaakt over de race sector. En toen zag ik iemand die de president influisterde. En toen heb ik direct gezegd, president, laat u zich goed informeren. U kunt niet naast die president zitten en zeggen er is genoeg water in die keer, het heeft hard geregend. Ik zeg u net, het heeft 3 dagen, 4 dagen geregend, maar erg onvoldoende. Toch? U gaat niet bij Taiking, dat is bij Henar, toch? Investeren op 70.000 en 80.000 hectare. En waar 2.000 en 3.000 hectare wordt ingezet, dat je die mensen in de steek laat. Gaat u kijken in de westelijke polders, moeten lozingen opgeschoond worden. Dat kan niet gebeuren. U hebt vermoedelijk ook gezien in Nikeri, waar boeren in die lozing stappen, het gras weghalen, zodat het water kan stromen en dat ze een beetje water kunnen pompen in hun arealen. Toch? Ik denk inderdaad, en ik zal proberen van mijn kant uit, de juiste en de eerlijke informatie ook te geven aan die president. Zodat de president weet wat er gebeurt. Ik weet 100%. De boeren, u hebt ook gesproken met de boeren gisteren. De boeren hebben nog hoop in de president. En dat hoop mag niet vervliegen. En wij zullen ons best doen om de president te overtuigen en hem de juiste informatie te geven. Dat de boeren hoop hebben in hun, vertrouwen hebben in de president. En dat de boeren wachten dat er acties komen. Wat ontbreekt er volgens u, heer Jogi, bij het ministerie van LVV wanneer het aankomt op de rijsector? Men is niet serieus, vind ik hoor. Ik vind dat men niet serieus is. En men consulteert de boeren niet. Er zijn een aantal mensen die daar bewegen. Die vermoedelijk, naar mijn inziens, de deskundigheid missen. Er moet meer deskundigheid worden gestopt in die rijsector. Onze SAISAT-ontwikkeling bijvoorbeeld. Er is veel dat gedaan moet worden. Maar je moet ook gevoel hebben. Je moet de mensen niet met wrok en woede en arrogantie benaderen. Je moet die mensen met liefde benaderen. Je moet die boeren koesteren. Wereldwijd is er een vergrijzing in die agrarische sector. Mensen willen hun geld ergens anders gaan verdienen dan in die sector. Omdat de sector enorm veel risico's met zich meebrengt. En wanneer mensen toch ervoor hebben gekozen om daar te blijven en te produceren, moet je blij zijn en die mensen dankbaar zijn. En moet ze met liefde benaderen. De rijstboeren, heer Jogi, geven aan dat in feite de Guyanezen op les kwamen in Suriname. Maar intussen zijn ze Suriname voorbij gestreefd wat de rijstsector betreft. Wij hebben een eenzij gehad ooit van 50.000 hectare. Nu zitten we op seizoenbasis bij een eenzij van 17.000, 15.000, 20.000 hectare. We zien duidelijk die achteruitgang. Maar hier bij de behandeling van de wet BTW heb ik gepleit om de goederen die worden gebruikt in de rijstsector, maar in algemeen in de agrarische sector, om dat heffingvrij binnen te brengen. De regering heeft overgenomen het import van meststof en chemicaliën om dat vrij te stellen. We zijn de regering daarvoor dankbaar. Maar ook andere dingen moeten vrijgesteld worden. Zoals dat in Guyana is, onderdelen bijvoorbeeld, machines. Zodat je goedkoper de zaken kan importeren en inderdaad kan werken daarmee. Dit zijn dingen die stimuleren. Die productiefonds, die NOVA-fonds, moet geëvalueerd worden. En daar moeten we kijken. We hebben een fonds gemaakt om mensen te helpen. We hebben een fonds niet gemaakt om dat op te hangen aan de mensen van er is een fonds als een worst, maar je komt niet eraan. We moeten gaan kijken hoe we regels moeten versoepelen, buitenpolitiek, alles technisch, hoe we zaken kunnen versoepelen, zodat boeren als iemand een tractormachine wil overhalen en het is kapot. En hij moet het maken en hij moet het inzetten voor zijn grondbewerking, zodat hij die seizoen haalt. Dan moet hij niet 12 maanden wachten op een kleine lening van een $3000. Ja, ze hebben het gehad over hun verouderde machinepark. Het machinepark is verouderd. Ik ga u zeggen, nogmaals, ik heb inzicht in dat ding. En het is niet makkelijk voor de boeren. Het is niet makkelijk voor de boeren. Het zijn mensen die sterk zijn. Mensen die doorzetten. Een doel nastreven. Maar ze hebben het niet makkelijk. Ik denk dat de ondersteuning moet komen. Meer ondersteuning moet komen. Meer begrip moet komen van de zijde van de overheid.